Halleluja. Gloria. Wanneer God ons een tak geeft, Hij wil dat we die tak uitvoeren hoe Hij dat wil. Aleluia. Niet hoe wij dat willen. Assim mesmo. Halleluja. Gloria. En soms het volgen doet pijn. Omdat we kunnen niks van onszelf. Onze ik wil altijd iets bijvoegen. Onze ik wil altijd iets eraf halen. Assim mesmo. Dat we onszelf goed en lekker gaan voelen. Ai, ai, ai. Halleluja. Maar als we God volgen, dan moeten we Hem volgen hoe Hij dat wil. Ai, ai, ai. Halleluja. Santo eres, papá. Als je kijkt in Genesis 6, vers 14. God roept Noé om een ark te bouwen. Amen. Amen. En hij zegt zo in 14. Hij zegt, bouw een ark van akkoordjehout en bestrijd het hout met pek om het waterdicht te maken. Verdeelt hem in dekken en onderkomen. Maak hem 150 meter lang. 150 meter lang. Dus God wil dat Noé deze ark maakt 150 meter lang. Dus niet 151 meter. Kom maar nou. Kom maar nou. Halleluja. En dat is ook wanneer God ons roept om iets voor hem te doen. Senhor. Misschien in de gemeente. Misschien is het in je huis. Waar je ook mag gaan. Amen. Amen. Halleluja. Volgen is ook gehoorzamen. Volgen is ook gehoorzaam. De Bijbel zegt, God had Adam en Eva in de hof gezet. En hij heeft ze gezegd dat ze niet van een bepaalde boom mag eten. Amen. Maar door ongehoorzaam is de zonde binnengekomen. Halleluja. Ik was begonnen om te zeggen van wat ik allemaal genoemd had, onze leven niet kan transformeren. Halleluja. Maar er is wel iets dat ons leven kan transformeren. En dat is Jezus Christus. Jezus Christus, als we Hem volgen, en je kan zelf preek horen op Facebook, dan ga je leven niet transformeren. Maar hij zegt, ik ben de weg. Ik ben de weg naar de Vader. Ik ben de weg. Dus als je Hem volgt, dan volg je de weg naar de Vader. Maar deze weg ga je niet kunnen volgen hoe jij wil. Er is een bepaalde manier om deze weg te volgen. Hij zegt, Hij is de weg. Hij is de waarheid. En Hij is het leven. Dus als je Hem volgt, heb je al deze drie. En als je Hem niet volgt, dan heb je geen weg. Heb je geen leven. En geen waarheid. Exacto. Halleluja. Gloria a Dios. Halleluja. Gloria a Dios. Halleluja. Santo eres, papá. Shirabakatarababa sikete. Irararabasotorobobo. Volgen, Baba. wat ik net zei, is gehoorzamen. Gehoorzamen aan God. Gehoorzamen aan zijn stem. Halleluja. Ja, toch is het er. Kom maar nou. Laten we even gaan naar Matthäus.
Kan iemand voor mij lezen? Kan iemand voor mij lezen? Nederlands. Kan je voor mij lezen, Julia? Kan je Nederlands. voor me lezen? Oh ja. Sorry, ik was even. Aan het kijken. Ja. Nederlands, hè? Matthäus, ja. Ik heb Ja. het in het- Welke Matthäus? 6, zei je? Nou, misa. Matthäus 4. Oh, oké. 4. Laten we gewoon beginnen bij... Ja? Matthäus 4, vanaf vers 1. Ja. Zegt: Daarna werd Jezus door de geest naar de woestijn geleid om door de duivel op de proef te worden gesteld. Halleluja. Dus de Bijbel zegt hier, daarna werd hij geleid naar de woestijn om op de proef te worden gesteld. Halleluja. Wanneer iemand jou leidt, dat betekent dat je die iemand moet volgen. Adequai. Santo. Halleluja. Soms hebben we leiders Bang. dat je moet volgen, Aha. maar we vertrekken het om te volgen. Assim na Want soms denken wij dat de leiders moeten ons volgen. Bodie. Bota papier. Halleluja. Maar het zegt hier, de geest van God Assim na mesa. heeft hem geleid Ai, santo. naar de woestijn. Halleluja. Aha. Weer een ring. Hij heeft hem geleid. Weer een ring. Halleluja. Aha. En misschien ben jij vandaag ook ergens naartoe geleid. Ai. Hij zegt hij heeft hem geleid naar de woestijn. Ai. Halleluja. Omdat hij had 40 nachten had hij gevast. En hij had honger gekregen. Dus hij was daar in een nood. Ai. Kom maar nou. En soms zijn wij ook in een nood. After. Soms heeft de Heilige Geest ons ergens naartoe gebracht waar het pijn doet. Ai. Dat we getest worden. Halleluja. Gloria. Kunnen ze je weer doen? Nadat hij 40 dagen en 40 nachten had gevast, kreeg hij tenslotte honger. Op dat moment stelde de duivel hem op de proef en zei: U bent toch de Zoon van God? Zeg dan dat deze stenen brood moeten worden. Nee, antwoordde Jezus, want in de boeken staat dat eten niet het belangrijkste is, Halleluja. maar dat de mens ook leeft van ieder woord dat God spreekt. Halleluja. Dus hij werd geleid naar de woestijn. In zijn nood. In zijn zwakte. Halleluja. Ik kom iemand zeggen op deze middag, halleluja. Wanneer je in je zwakte bent, de vijand zal naar jou komen. De vijand komt je wanneer je sterk bent. Want de Bijbel zegt, hij gaat rond als een brullende leeuw. En kijken wie hij kan verslinderen. En wanneer je sterk bent, hij komt niet op wanneer je sterk bent. Hij komt wanneer je zwak bent. Halleluja. Ai. Dus hij kwam hier bij Jezus. Ik weet niet, wat is jouw situatie? Waar de Heilige Geest jou heeft geleid. Santos. Dank In je. jouw zwakte. Halleluja. In jouw pijn. Ja. In je gebrokenheid. Yes. Dat is de vijand. En wat is vandaag? Je keuze. Wat is je keuze vandaag? Halleluja. Misschien heeft hij jou geleid in je huwelijk. Dat de huwelijk is op een punt. Dat het pijn veroorzaakt. Ai, santo. Misschien is het je relatie. Misschien ben je nog niet getrouwd. Maar je bent op het punt dat de Heilige Geest heeft je geleid dat de pijn doet. Dat is precies het moment dat je die ring moet kopen voor iemand. Halleluja. De Heilige Geest heeft je geleid naar dat moment. En nou, wat is je antwoord? Assim na mesa. Ga je de handdoek in de ring gooien? Halleluja, misschien is het je werk. Je bent op een punt gekomen dat ze iedereen zijn aan het ontslagen. Halleluja, maar jij bent een volger van de Heer. Halleluja.
zegt Jezus? Vers 5. Toen nam de duivel hem mee Nee. naar het dak. Nee. Oh, wat zei Hindi Jezus? na Oh, takita ja. na bida. Vers 4. Nee, antwoordde Jezus, want in de boeken staat dat eten niet het belangrijkste is. Halleluja. Maar dat de mens ook leeft van ieder woord dat God spreekt. Halleluja. Dus hij zegt hier, ook al kom je met je stem, ook al kom je iets aanbieden, halleluja. Ik ga jou niet volgen, maar ik ga Jezus volgen. Ik ga het woord volgen. Want het staat geschreven. Hij zegt hier, het staat geschreven, halleluja. Mensen leven niet alleen van brood. Dus wat is je antwoord tegen de vijand deze dag? Wat is je antwoord op je huwelijk? Wat is je antwoord bij je werk? Het staat geschreven, halleluja. Er staat geschreven dat waar ik mijn voet trap, halleluja, hij zal proberen. En waar ik mijn voet trap, halleluja. En als ze mij weghalen vandaan, dat betekent dat het de wil van God is. Asina mes. Anders kan zelf de directeur mij niet wegtrappelen. Amen. Als ik door hem geplaatst ben daar. Asina mes. Halleluja. Gloria. In je pijn. Meestal. Of in je nood. En misschien je financiële nood. De vijand heeft altijd een plan van veiligheid. That's truth. Halleluja. Come on Maar now. we dienen de provider. Yes, we think. We dienen de provider. Yes, indeed. Wat ga je tegen hem zeggen? Shaba. Ik ben een kind van God. Viraba. En mijn vader zal voor mij zorgen. Asina mes. Ik ga zijn pad volgen. Ik ga zijn pad volgen. Amen. Amen. Halleluja. Toen nam de duivel hem mee naar het dak van de tempel in Jeruzalem. Als u de Zoon van God bent, zei hij, spring dan naar beneden. Er staat immers in de boeken dat God zijn engelen zal sturen om u te beschermen. Zij zullen u op handen dragen en u zult niet struikelen. Jezus antwoordde, er staat ook, stel de Heere uw God niet op de proef. Halleluja. Halleluja. En wie weet dat ze zonen God zijn. Wie weet dat ze kinderen zijn op deze middag. Hey, hallelujah. Wie weet dat ze kinderen van God zijn. Amen. I am. Halleluja. De Bijbel zegt hier, als je de zoon bent. Als je kind bent. Halleluja. Maar wij weten dat we zijn. Amen. Amen. Wij weten dat we kinderen God zijn. Asina mes. En wat hij ons ook komt aanbieden, we zullen dat niet accepteren. In Jesus' name. Omdat wij weten, onze Heer is degene die voor ons zorgt. Amen. Amen. Halleluja. Gloria. Gloria. Zie je die? Vers 8. De duivel nam hem weer mee, nu naar een heel hoge berg. Hij liet hem alle landen van de wereld zien, met al hun pracht en praal. Dat zal ik u allemaal geven, zei hij, als u voor mij neerknielt en mij aanbidt. Ga weg, Satan, zei Jezus. Er staat immers in de boeken, aanbid de Heere uw God en geef niemand anders eer. Amen. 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 Dus wij moeten gewoon de Heer volgen. Wat iemand ons komt aanbieden. In je bediening. Ook al komen mensen, je weet dat er is andere wegen. Om populair te zijn. Halleluja. Maar we moeten vasthouden. We moeten de Heer blijven volgen. Alles moet gebeuren in zijn wil. Alles moet gebeuren volgens zijn plan. Want hij zei, ik weet de plan. Asinita. Ik weet de plan met je leven. Goede plannen. Ja. Amen. Amen. Laten we nu naar even naar Matthäus 4. We zijn al daar. Ja. Ja. Oké, dan gaan we naar vers 18. Oh, vers 18.
Matthäus 4, vers 18. Op een dag liep hij langs het meer van Galilea en zag 2 vissers hun net in het water gooien. Het waren 2 broers, Simon, die ook wel Petrus wordt genoemd, en zijn broer Andreas. Jezus zei tegen hen, ga met mij mee, dan zal ik een ander soort vissers van jullie maken. Vissers die mensen voor mij vangen. Zij lieten meteen hun netten liggen en gingen met hem mee. Amen. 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 Dus hij zegt hier, Jezus liep langs. Hij zegt, op een dag liep hij langs het meer van Galilea en zag 2 vissers hun net in het water gooien. Het waren 2 broers, Simon, die ook wel Petrus wordt genoemd, en zijn broer Andreas. Jezus zei tegen hen, ga met me mee. Dan zal ik een andere soort vissers van jullie maken. Vissers die mensen voor mij vangen. En nou komt het mooie. Ze zeggen, ze lieten meteen hun netten liggen en gingen met hem mee. Halleluja. Dus wanneer we Jezus gaan volgen, dan moeten we dingen achterlaten. We kunnen niet meer vertrouwen op onze oude patronen. We kunnen niet meer blijven hangen bij familie. Want we moeten hem volgen. En weet je wat het mooie van volgen is? Wanneer je volgt betekent dat je ook ergens moet aankomen. Halleluja. En daarom zegt hij hier, ik zal, jullie zullen vissers van mensen zijn. Halleluja. Jullie zullen vissers van mensen zijn. Ik wil iemand zeggen op deze middag, je zit hier, er is een plan met je leven. God wil je gebruiken, God wil je machtig gebruiken. Maar hij wil dat je hem volgt. Hij wil dat je alles achterlaat. Halleluja. Hij wil dat je dingen achterlaat. Amém. Volgen doet ook pijn. Assim é mesmo. God zegt tegen Abraham, verlaat die gebied waar je woont. Nee. God zegt Abraham op de proef. Hij zegt, neem dat zoon van die vrouw die onvruchtbaar was. Een zoon die met moeite, met een wonder op de wereld is gekomen. Neem dat zoon en kom hem offeren aan mij. Halleluja. En de Bijbel zegt, vroeg stond Abraham op. Vroeg stond hij op. Hij had knechten om hout en dingen voor hem te pakken. Maar de Bijbel zegt, hij had zelf gedaan. Hij had zelf de offer, de hout en alles gepakt. Dus hij was gehoorzaam. Hij volgde de instructie van God. Totdat hij de kind op de altaar zet. Zegt God tegen hem, doe die jongen geen kwaad. Ik weet niet dat je mij volgt met je hart. Ik weet dat je mij volgt met je hart. Halleluja. Halleluja. Zijn we bereid om hem te volgen? Onze hart. Met onze hart. Amen. Wat wil God tegen jou zeggen op deze middag dat je aan de kant moet zetten? Wat is er dat je in de plaats van God zo vasthoudt? Ja. Soms houden we, God wil de eerste plaats in onze leven. Yes, let's do it. God wil de eerste plaats in onze leven. Assim is. Maar soms hebben we daar een zoon, of we hebben daar een dochter, Assim é mesmo. hè? Of daar een vrouw Finanças. of man Assim. die de plek van God neemt. Ajuda-nos, papa. We kunnen altijd wakker worden
met die vrouw bezig te zijn. Maar we kunnen niet wakker worden om te bidden. Santos. We kunnen 3 uur niet bidden, maar voor andere dingen kunnen we wel 3 uur opstaan. Volgen doet pijn. Halleluja. Gloria a Dios. Volgen doet pijn. Dus de Bijbel zegt, hun die legden alles neer. Soms moet je dingen neerleggen. Wat de apostel ook zegt. Soms moet je dingen achterlaten. Soms moet je dingen loslaten om hem te volgen. Halleluja. Dingen die je vasthoudt. Familie die allemaal dingen in je oor blaast. Allemaal gifpijlen noem ik hem. Ik noem ze gifpijlen. Halleluja. En de Bijbel zegt, hij heeft ons gered van, hoe zegt hij dat? Hij heeft ons bevrijd van de kracht van de duisternis en hij heeft ons geplaatst in de koninkrijk van zijn geliefde zoon. Maar wanneer je bent in de koninkrijk van die geliefde zoon, er is een bepaalde handeling dat je moet volgen daar. Er zijn bepaalde principes dat je je aan moet houden. Er zijn bepaalde regels dat je je aan moet houden. Die regels van de duisternis is niet de regels van de koninkrijk. Daarom zegt hij ook, laat je koninkrijk komen. Wanneer die koninkrijk komt, komt hij met andere regels. Regels zoals, ik moet me heilig houden. Ik kan niet meer. Halleluja. Gloria a Dios. Ik kan niet meer overal zijn. Ik kan niet meer naar carnaval. Halleluja. Maar hij zegt, er is een kracht. En er is een kracht die je altijd is aan het vechten om jou terug te meenemen in de donkerheid weer. Passado. Halleluja. En daarom doet het pijn om hem te volgen. Assim é mesmo. Daarom doet het pijn om hem te volgen. Halleluja. Lucas 9. Lucas 9. Vers. Lucas 9. 9 vers Aleluia. 23. 23? Ja. Lucas 9 vers 23 zegt: Daarna zei hij tegen allen die bij hem waren: Wie bij mij wil horen, moet zichzelf niet belangrijk vinden. Hij moet iedere dag zijn kruis opnemen en mij volgen. Halleluja. Lees het weer opnieuw. Daarna zei hij tegen allen die bij hem waren: Wie bij mij wil horen, moet zichzelf niet belangrijk vinden. Hij moet iedere dag zijn kruis opnemen en mij volgen. Halleluja. Dus wie bij mij horen, moet zichzelf niet belangrijk vinden. Hij moet iedere dag zijn kruis opnemen en mij volgen. Dus het doet pijn. Elke dag opnieuw moeten we onze kruis opnemen. Dat betekent iedere dag opnieuw moet je strijden tegen de zonde. Elke dag opnieuw moet je strijden tegen alles wat niet van hem is. Hij zegt, neem je kruis. Jezus nam de kruis. Hij moest met die kruis op zijn schouder lopen. Weet je hoeveel pijn dat doet? Halleluja. Hij moest lopen met die kruis. En wij moeten ook onze kruis dragen. Want we zijn volgers van de Heer Jezus Christus. En hij heeft gezegd, zoals met hem is gegaan, zo zal het ook met ons gaan.
pijn heen gegaan. Wij gaan ook door pijn heen. En dat elke dag opnieuw moet je je kruis dragen. Het doet pijn. Mensen zullen lelijk doen tegen jou. Mensen zullen roddelen tegen jou. Mensen zullen je pijn doen. Maar hij heeft ze vergeven. Hij heeft ze vergeven. Wat er ook is gebeurd. Ze hebben hem geslagen. Ze hebben hem gespuugd. Zijn hele lichaam was helemaal open. Hij lag daar bij de kruis. En hij zegt: Heer, vergeef hun. Want jullie weten niet wat ze doen. Jullie weten niet wat ze doen. Halleluja. Onze kruis dragen. Elke dag opnieuw. Elke dag opnieuw. Strijden. Om op hem te lijken. Hem volgen is ook op hem lijken. Zijn hart. Zijn manier van denken. Zijn manier van praten. Zijn manier van handelen. Neem je kruis. Soms willen we onze kruis niet nemen. Soms willen we onze kruis niet nemen. Want je weet niet wat hij tegen mij heeft gezegd. Je weet niet wat voor pijn heeft hij mij gedaan. Kom maar nou. Halleluja. En dan is mijn vraag naar u. Weet je wat ze met Jezus hebben gedaan? Doe een paar mee, joh. Weet je wat ze allemaal met hem hebben gedaan? Voor jou en voor mij. Dat wij gered kunnen worden. Dat wij eeuwige leven zo kunnen ontvangen. Dat wij weer tot de Vader kunnen komen. Halleluja. Want de Bijbel zegt. En weet je wat het mooiste is? Hij had niks gedaan. Toch heeft hij de prijs betaald. De kruis op je nemen betekent ook de prijs betalen. Halleluja. Er is een prijs te betalen wanneer je Jezus volgt. Want dat waren de discipelen. Discipelen, daarin zie je discipline. Halleluja. Hij zei: ga en maak allemaal tot mijn discipelen. Dus als je discipel wil zijn, dan moet er discipline komen. Bijna. Dan komt er pijn. Dan ga je door vuur heen. Halleluja. Maar de Bijbel zegt ook: al ga je door vuur, je zal niet branden. Want hij is met jou. Halleluja. Laten we even in 1 Korintiërs 11. Ik ga zo afronden, dus bijna 5 uur. 1 Korintiërs 11. Korintiërs 11:1. Volg mijn voorbeeld, vrienden, zoals ik het voorbeeld van Christus volg. Verder? Oké. Dus wat zegt hij hier? Apostel Paulus zegt hier: volg mijn voorbeeld, vrienden, zoals ik, zo ik voorbeeld van Christus volg. Halleluja. Halleluja. Dus dit wil zeggen dat we niet zomaar blindelings met mensen kunnen volgen. Je kan niet iedereen blindelings volgen. Hij zegt hier: volg mij hoe ik Christus volg. Dus je moet weten Wie hij volgt. Amen. Je moet weten wie hij volgt. Je moet weten wie hij is. Je moet weten hoe hij wandelt. Je moet weten hoe hij denkt. Je moet weten wat hij gedaan heeft. Dit is een testimonio, no? En dat kan je allemaal lezen
in Matthäus, Marcus, Lucas, Juan. En dan weet je van, oké, deze leider gaat vandaag rechts, maar het staat geschreven links. We zien. Want de Bijbel zegt, in de woestijn zegt hij, er staat geschreven. Amen. Dus we moeten volgen Wat er geschreven geschreven staat. Halleluja. Want tegenwoordig zijn er zoveel openbaringen. Die niet geschreven staan. Openbaringen die nergens geschreven staan. Ay, santos. Ik ga er niet in mee. Abakura basekete. En als het niet staat, dan moet je zorgen dat degene die Jezus heeft geleid naar de woestijn, dat die jou leidt. In de naam van Jezus. De Heilige Geest moet je leiden. Als het niet geschreven staat, kan Hij je bevestigen als het zo is, ja of nee. Amen. We moeten een relatie met Hem opbouwen. Want Jezus deed niks zonder de Heilige Geest. Hij deed niks dat zijn vader hem niet gezegd heeft. En dat is volgen. Halleluja. Halleluja. Dus volg me. Volg. Paulus zegt hier. Volg mij. Zoals ik de Heere volg. Dus als leider moeten wij ook de Heere volgen. Halleluja. En weet je hoe je weet dat ze Jezus volgen? Halleluja. Want de Bijbel zegt hoe je ze herkent. De Bijbel zegt hoe je ze herkent. Niet aan hun mantel, niet aan hun zalving, geen van deze. Maar je herkent ze aan hun vruchten. Halleluja. Maar je moet oppassen, want je hebt bepaalde vruchten. Van buiten lijken ze goed, maar wanneer je ze opensnijdt. Santos. Halleluja. Putrita salefo. Wanneer je op Pastor Hensley zijn voeten trapt, Ay, niet de bedijven. dan ga je Pastor Hensley testen dat hij in de geduld blijft, ja of nee. Ay, ay, Als je ay. nooit op zijn voet heeft getrapt, Bonsage. dan ga je dat nooit weten. Ay, ay, ay. Vruchten, aan de vruchten herkennen we ze, amen. Halleluja, dan wil ik naar de laatste vers gaan. En die vinden wij in Romeinen 12. Dit vind ik een hele belangrijke. Ja, allemaal zijn belangrijk. Hey, weet je, er was een keer, ik ken een pastoor Irino en apostel Papi. En zeg, die pastoor Irino zegt tegen die apostel Papi van, ik heb al die belangrijke versen heb ik gekleurd. Al die belangrijke versen heb ik gekleurd. En die apostel zegt, heel die Bijbel is belangrijk. Halleluja. Elke vers heeft zijn kracht. Amen. Amen. Romeinen 1 en 2. Nee, Romeinen 12. Romeinen 12, 1 en 2. Ja. Ik zeg u daarom, vrienden, dat u zich helemaal aan God moet wijden. Te meer omdat Hij u al zijn liefdevolle goedheid aanbiedt. Laat uw lichaam een levend offer zijn, heilig, zodat het een vreugde voor God is. Dat is de beste manier waarop u God kunt dienen. Amen. Verder? Ja. U moet niet worden als de mensen die zich niets van God aantrekken. U moet anders worden door een nieuwe manier van denken. Dan kunt u ontdekken wat God wil. En wat Hij wil is goed, aangenaam en volmaakt. Wauw. Wauw, wauw, wauw. Dus hij zegt hier, ik zeg u daarom, vrienden, dat u zich helemaal aan God moet wijden. Te meer omdat Hij u
u al zijn liefdevolle goedheid aanbiedt. Laat uw lichaam een levende offer zijn. Laat uw lichaam een levende offer zijn. Je lichaam, dit is je hele lichaam, als een levende offer. Kijk wat je praat. Kijk wat je kijkt. Luister, kijk waar je naar luistert. Kijk waar je naartoe gaat. Want we zijn Jezus aan het volgen. En we volgen hem ook in de manier van leven. In de manier van zijn. Amen. Dit is ook je kruis dragen. Dit is ook je kruis dragen. Elke dag opnieuw. Want elke dag opnieuw moet je zorgen dat je niet roddelt. Elke dag opnieuw moet je kunnen vergeven. Elke dag opnieuw moet je je hart bewaren. Amen. Zodat er geen bitterheid in komt. Elke dag opnieuw. En hij zegt hier. Laat uw lichaam een levende offer zijn. Heilig, dus heilig. Zodat het een vreugde voor God is. Dus, als we hem volgen, wanneer ik iets ga zeggen, moet ik toetsen van wat ik nu ga zeggen. Heeft God daar vreugde in? Heeft die vreugde voor waar ik naartoe ga? Heeft die vreugde voor wat ik zelf denk? Halleluja. Amen. En dan zegt hij, dit is de beste manier waarop ik God kan dienen. Halleluja. Dienen is ook volgen. Beste manier om God te dienen. Met je lichaam als een levende offer. Daar zit alles in. Daar zit alles in. Je manier van denken, je manier van doen. Je doen en laten. Waar je naartoe gaat. Mijn lichaam. Als mensen mij zien. Zien ze Jezus in mij? Mijn wandel op werk. Zien ze dat ik anders ben? Zien ze dat ik anders praat? Zien ze dat ik anders denk? Amen. Geef hem dan een applaus op deze middag. God is goed, amen. All the time. Dus, vanmiddag heb je gehoord. Volgen is niet zomaar. Volgen is ook je woord lezen. Volgen is ook gebed. De Bijbel zegt dat Jezus kwam in Gethsemane met die 3 discipels. En hij zegt tegen hen, ga bidden. Ik ga nog een beetje naar binnen om te gaan bidden. Halleluja. En de Bijbel zegt, zijn lichaam was getransformeerd. Hij voelde net alsof hij dood ging. En daarna kwam hij naar buiten. En hij zag dat die discipelen waren aan het slapen. Halleluja. Zeg iemand naast je op deze middag. Laat je niet in slaap sussen. Laat je niet in slaap sussen. Amen. Soms wil de vijand ons in slaap sussen. Halleluja. Wanneer je in slaap gesust bent, dan lees je niet meer, dan aanbid je niet meer, dan loof je hem niet meer, dan prijs je hem niet meer, je leest je Bijbel niet meer, je bidt niet meer. Halleluja. En Jezus kwam en hij zegt, hadden jullie niet 1 uur met mij kunnen bidden? Yes. En wat gebeurt er?
De Romeinen komen Jezus halen. Die Pieter die heeft zitten slapen daar, snij een oor eraf. Halleluja. Die Pieter die heeft zitten slapen, snij een oor eraf. Dus in dat had hij Jezus niet gevolgd. Amen. Ja. Laten we de Heer volgen. Met hart en ziel. Yes. Met hart en ziel. I see him, miss. We zijn niet zomaar christenen die naar de kerk komen. We zijn discipelen. Naar een gebouw. We moeten discipline hebben. En we moeten verschil maken. Ze moeten de liefde van God in ons kunnen zien. Come on now. Halleluja. We zijn gloriedragers. Want waar wij komen, atmosfeer moet veranderen. Voor de glorie van de Heer. Amen. Geef er een applaus. Geef er een applaus op deze middag.